wat moet goed, ik halte. Ik ga faktiskt aan de van wie weer nog. Ja, dan niet aan de. Ik ga aan de van wie als het klopt rond, dat kan zo met Marco. Met dit moet je met Marco. Hij de Marco. Ja. Vielä poika se on kokonaan tavoite. On kokonaan sitä voi olla tuonne vähän sitä. Oi!